De derde mogelijkheid om uw percelen aan te geven in uw verzamelaanvraag is aan de hand van de kaart. Klik op het icoon volledig scherm rechts bovenaan de kaart om de kaart op volledig scherm weer te geven. U kan op volledig scherm enkel intekenacties uitvoeren. Opgelet, u kan uw uitgevoerde acties niet opslaan op dit volledig scherm. Bij gevolg zijn ook geen meldingen te zien. Vergeet bij het verlaten van het volledig scherm uw intekenacties niet op te slaan, waarna de eventuele opmerkingen worden aangemaakt. Klik links bovenaan de kaart op het icoontje van de lagenkiezer. U krijgt een lijst van beschikbare lagen te zien die u tegelijk kan af- of aanzetten door op het oog te klikken. U krijgt hier te zien hoe de lagen worden weergegeven op de kaart. Bepaalde lagen, bijvoorbeeld de waterlagen, worden op twee manieren weergegeven. Om beide weergaves te zien, klikt u op het betreffende icoon. In de zoekbalk kan u zoeken naar een specifieke laag. Als u bijvoorbeeld PER begint te typen, zullen enkel de landbouwgebruikspercelen lagen verschijnen. Zoeken op kadasternummer. U kan nu ook zoeken via kadasternummer. Vul alle velden in en activeer de stratenatlas in de lagenkiezer om het nummer en de omtrek van het kadasterperceel te zien. Klik op het info-icoon en vervolgens op de kaart om informatie te raadplegen. Hoe meer lagen u onder de lagenkiezer selecteerde, hoe meer informatie u te zien zult krijgen. Onder de rubriek Info over het aangeklikte punt kunt u doorklikken naar Geopunt, Google Maps en Google Street View. Onder de rubriek Landbouw gebruikspercelen 2019 eigen percelen kunt u doorklikken naar perceeldetail. Bij de actieknoppen worden andere mogelijkheden getoond onder het potloodje, afhankelijk of u wel of niet een eigen perceel heeft geselecteerd. De eigen percelen worden in het geel aangegeven. Wanneer buiten de eigen percelen wordt geklikt, krijgt u de mogelijkheid om een nieuw perceel toe te voegen via de acties intekenen of overnemen. Er wordt aangeraden om een nieuw perceel toe te voegen via overnemen. Dit zijn percelen met een blauwe omtrek. Als u de actie overnemen gebruikt, worden immers de historische gegevens van het perceel mee overgenomen. Enkel indien het nieuwe perceel niet werd aangegeven in 2018 en dus niet met blauw omrand op de kaart staat, kan de actie intekenen gebruikt worden, waarbij punt voor punt het nieuwe perceel moet worden ingetekend. Als u op de kaart een nieuw perceel wil intekenen, moet u ervoor zorgen dat u geen eigen perceel heeft geselecteerd. Klik op het potlood en kies voor intekenen. Het potlood krijgt een groene kleur. U kunt direct beginnen met de intekening van het nieuwe perceel. Zet de punten van de perceelsgrenzen uit en dubbelklik om de intekening te beëindigen. U kunt na het beëindigen van de intekening nog steeds punten verwijderen, toevoegen of verslepen. Sla tenslotte de intekening op. Enkel na het opslaan van de intekening verschijnt het perceel ook in de tabel waar de nodige perceelsgegevens kunnen worden opgegeven. Als u eerst via de tabel wenst te werken, klikt u in de hoofding van de tabel op plus om één of meerdere percelen toe te voegen en indien nodig selecteert u een exploitatie. Selecteer het nieuwe perceel in de tabel en klik vervolgens op het potlood op de kaart om het perceel in te tekenen. Sla tenslotte de intekening op. Een nieuw perceel toevoegen via de actie overnemen kan op twee manieren. Direct via de kaart of via de tabel.
Als u direct via de kaart een nieuw perceel wenst toe te voegen via de actie overnemen, zult u er moeten voor zorgen dat u op dat moment geen enkel perceel heeft geselecteerd. Klik op het pijltje naast het potlood en selecteer de actie overnemen. Het symbool overnemen ligt groen op en staat zichtbaar als actie. Klik een blauw perceel aan. Klik op OK in het pop-up venster. Wanneer u een verkeerd perceel hebt geselecteerd, kan u in het pop-up venster op annuleren klikken en kan u op de kaart een ander blauw perceel aanklikken. Nadat u heeft opgeslagen, wordt een nieuw perceelnummer toegekend op de kaart en komt het perceel ook in de tabel te staan. Als u eerst via de tabel wenst te werken, klikt u in de hoofdding van de tabel op plus om één of meerdere percelen toe te voegen. Voeg één perceel toe en indien nodig selecteert u een exploitatie. Selecteer het nieuwe perceel in de tabel en klik vervolgens in de kaart op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie overnemen. Klik een blauw perceel aan en sla op. Als u op de kaart een eigen perceel selecteert, zal u bij de actieknoppen 6 mogelijkheden terugvinden. Intekening wijzigen, eiland toevoegen, eiland verwijderen, splitsen, samenvoegen en intekening verwijderen. De knop eiland verwijderen kan slechts worden gekozen als er in het geselecteerde perceel een eiland is getekend. Er kunnen verschillende acties na elkaar worden uitgevoerd. Beëindig de gekozen intekenactie door op hetzelfde of een ander actie-icoon te klikken. U kan tussentijds opslaan indien u dat wenst. Op dat ogenblik worden de opmerkingen berekend en worden eventuele aanpassingen zichtbaar in de tabel. Selecteer een eigen perceel en klik op het potlood Punten verslepen op de kaart om een perceelsintekening te wijzigen. Verwijder een punt, voeg een punt toe of versleep een punt. Kies voor een volgende actie of sla op. Selecteer een eigen perceel. Klik in de kaart op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie Eiland toevoegen. Teken een polygoon in het geselecteerde perceel. Dubbelklik om de polygoon te sluiten. Kies voor een volgende actie of sla op. Selecteer het perceel met het eiland. Klik in de kaart op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie Eiland verwijderen. Klik op het eiland. Kies voor een volgende actie of sla op. Splitsen. Selecteer een eigen perceel. Klik op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie splitsen. Plaats een eerste punt buiten het perceel en teken vervolgens de splitslijn. Het laatste punt van de splitslijn moet zich ook buiten het perceel bevinden. Dubbelklik om de splitslijn te beëindigen. Na het beëindigen van de splitslijn kan u nog steeds de intekening van de splitslijn aanpassen door punten toe te voegen, te verslepen of te verwijderen. Kies voor een volgende actie of sla op. Als u voor opslaan kiest, wordt het oorspronkelijke perceelnummer geschrapt en worden automatisch 2 nieuwe perceelnummers aangemaakt. Indien u het oorspronkelijke perceel een perceelnaam had gegeven, zullen de 2 nieuwe percelen ook deze perceelnaam krijgen met een toevoeging van SPL1 en SPL2. Selecteer een eigen perceel. Klik op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie Samenvoegen. Klik vervolgens op het perceel dat grenst aan het perceel dat u wenst samen te voegen. Kies voor een volgende actie of sla op. Als u voor opslaan kiest, worden de oorspronkelijke perceelnummers geschrapt en wordt automatisch een nieuw perceelnummer aangemaakt. Indien u de oorspronkelijke percelen een perceelnaam had gegeven, zal het nieuwe perceel
een samengestelde perceelnaam krijgen, bestaande uit de twee oorspronkelijke perceelnamen. Deze intekenmogelijkheid moet met de nodige omzichtigheid worden gebruikt. Eenmaal u hier hebt opgeslagen, bent u de oorspronkelijke intekening onherroepelijk kwijt. Selecteer een eigen perceel. Klik op het pijltje naast het potlood en kies voor de actie Intekening verwijderen. Klik op OK om te bevestigen. Deze actie kan eventueel voor het opslaan nog worden herroepen door gebruik te maken van het icoontje Ongedaan maken. Hebt u toch reeds opgeslagen, dan kan u de tekening zelf opnieuw intekenen via de intekenactie onder het pijltje. Opgelet! Na het opslaan kunt u deze actie niet meer ongedaan maken. Als u absoluut de oorspronkelijke intekening terugwenst, kan dat enkel door de huidige aanvraag in behandeling te verwijderen en helemaal opnieuw te starten vanaf de klaargezette versie door de administratie. Dus alle voorgaande opgeslagen acties, perceelsaangifte, nieuwe percelen enzovoort, zijn verloren.